Wel, hallo, zoals je zijn kan, dat schneeuwt waar, we zijn van der nog eenmaal vielleicht wat 8 zal kriegen, 20 centimeter. Dat vangt nu al aan, dat is nog maar beneden rams Mars, just nog wat 5 zal je krijgen en dan bij me gaan, daar wel van der waarschijnlijk merken. We gaan daar een fijne Fleischbacker on je dak. Ik heb 4 merken, kan Fleisch bakken. En van der wil ik Schweinsreben bakken. Ik wil een biet reben wil ik met schpajk, met bacon bereiden. Moet zijn we daar wat smaken. Zo, nu word ik de spijtje arrieren. Je weten wat ik goed gebruik. Ik heb het meermaal gebruikt. Dat schafft zeer fijn. Schmeckt zeer schön. Zo. Nu word ik een spijtje arrieren en dan willen we 4 merken. Woe, dat vangt zeer aan te sneeuwen. Zit aber zeer smak. Oké, daar wil ik je mal weten wat we worden arrieren van onze reben en rubbelen. Dat naast zich rub. Hier hebben we een halve kuffel bruine suiker, half a cup brown sugar. Hier hebben we viertel kuffel paprika, quarter cup paprika. Hier hebben we 1 eetlepel grove peper, 1 tablespoon coarse pepper, black pepper. Hier hebben we 1 eetlepel zout, grove zout, 1 tablespoon kosher salt. Hier hebben we 1 eetlepel chilipulver, 1 tablespoon chili powder, dat ga je hem stoel typen. Hier hebben we 1 eetlepel chesnikpulver, 1 tablespoon garlic powder. Hier hebben we 1 eetlepel sippelpulver, 1 tablespoon onion powder. En hier, dit kleine dingetje hier, daar hebben we 1 theelepel cayenne pepper. Rode peper. 1 teaspoon cayenne pepper. Nu willen we dat alles topareren en dan staat eruit. Om onze reben errubbelen. Oké, dan willen we hem alle arrieren. Bruine suiker, paprika, zwarte peper, zout, chilipulver, sippelpulver, chesnikpulver. En hier hebben we dan nog rode peper. Zo, nu willen we dat gescheit uitkrijgen. Wow, nou willen we zijn de halfings en de kant te houden. Wenn ich Schweinerei merke, das tut nichts, sagen sie immer. Du. Schmeckt der hier, du, check mal. Und nu werden wir die Reben reinmerken. Und dann wollen wir die ersüdeln. Nu kijk mal, dit zijn zo de Schweinsreben. En ik wil van der wat proeven, wat ik nog helemaal heb. So, ik wil deze knerkens hier alle ruit snijden. Zoals je zien kan. Dat is vielleicht een klein beetje arbeid, maar dit is dat biet wat ik wil bereiden met schpajk. Ja, lass ein bisschen feines schoppet Maße nehmen, dann die knerkens da alle ein bisschen rüt schneiden. Da. Krijg zo, en wat ik wijzen wat dat zit, wanneer we fertig zijn. Da, en kijk mal, nu hebben we die reben hier ganz verbutschert. Das ist ein bisschen Arbeit. Ich weiß nicht, dass noch einmal war was da, aber ich glaube, was werden sie erst schmecken. Da, kijk mal. Nu willen we dit biet vlees, willen we nu ganz met schpajk bereiden. Bacon. En dat andere biet reben, dat willen we. Dat is dit aan de rubbelen. En het eerste wat we doen is hier immer zo'n film aan. Dan nemen we een biet papier. Dan gaan we het met z'n fan aanpakken, dan riekt je dat er los. Eens je dat er aan, maar een hafel je nu ook tussen de tenen en dat een dit er nog tussen klaar wil. So. Ja, nu als we de smaak afdrehen, dat is zeer important. We gaan hier een papier nemen en die ganz afdrehen met papier. En dan willen we die errubbelen. Ja, nu willen we die mal errubbelen met ons rebenrubbel. Ja, zo is dit. Hebben we van de ene alle wegen, ganz en kwart. Goed errubbelen. Dan worden we voor meerdere stunden laten, zoals dit liggen. En den tijd willen we 4 merken. So, kijk mal, zit dat niet werkelijk smaak? Oh ja. So, en nou word ik wijzen den anderen, die wil je weer met spajk, met bacon bereiden. Maar die wil nu ook errubbelen. Nu kijk mal, nu hebben we dat hier ons met spajk uitgevliet.
Bacon soll er sein. Und da werden wir uns die Reben hier nu mal uitvliegen. Kijk dan mal. Ho, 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 ho. Het komt maar bloos zo kraak uit. Wauw. Dan wat we dan doen is, dan nemen we dit en kloppen dat zo even. Kijk dan mal. Wauw. Ho, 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 ho. Zet ze papa half mal eier. Viel gemerkt. En mijn prima wat dit wordt zijn in harten, die wordt weten van wat ik reed wanneer ik zei, ik heb mal eier viel gemerkt. Kijk dan mal, en nu word ik me dat proberen uit te vegen, waar ik de komma 10 pullers hier opspalten. Wat ik wezen we dat zet, en daar willen we 4 merken. Nu hebben we den hier ganz benäht met, met bacon. En daar willen we hier nog een klein beetje allebei een beetje wat opsprinkelen. Van dit schpajk hier, dit wat ze dan rebben. Dat was zo schrikkelijk veel. En daar willen we voor dat je even al. Dat als wanneer het einfach dat je merkt is. Kijk de mal dat. Nou wou die een beetje in bok rubbelen. Dat als je in Schwien maar makkelijk was het een beetje am Regen en bok rubbelen als die. Schrijt. Wauw. Zet maar. Nu willen we gewoon 4 merken. Woe! Kan niet al smaken. Ik laat het woord fris smaken. Wat je nou wou, dit kleine schwinkje dan nog vielleicht een knip weet, is dit eng al. Wat wie is het hier uit handen, dan met zijn fan top aan dit. Kijk hem op. Dit is jij. Ik laat die woord zijn smaak loten. En nu hier, wanneer het schoon is, dus dan kleine knackers ben, je best eruit nemen en vang aan te slurpsen. Woehoe! Check mal die Temperatur, habe bis krack reicht, 224 bei 52 Fahrenheit. Sehr schön. Nu check mal, ich habe das hier 2 Stunden, das ist das gebackt, 224, 230 Grad. Nu werden wir das andrehen, wat je wissen, wat het zit. Nu hebben we het angedreht. Nu wordt het waar een Stunde. Hier is het bakken en rekenen laten. En dan moet zijn we het aan wordt laten. Dat is nu 2 Stunden. Nu kijk je mal. Nu hebben we hier 3 Stunden. Sehr zacht gebakt. En dan wird het andrehen. Kijk je mal. Wauw. En dan wat we willen doen is, we nog een klein beetje met water abstritzen. Want we appeljuice hadden, dat is pijnlijk. Anyway, die willen we nog eenmaal 2 Stunden of zo. En dan lijkt ze eruit. Nu kijk je mal. Wow, hebben we dat aangedreht. We hebben hier een klein beetje wat we hebben olivenoil, een beetje sojasaus, een beetje salsa inglesa, das ist Worcestershire Sauce mit Butter. Oder du ein klein bisschen, nur noch einmal eine halbe Stunde und dann wurde noch mit Erdal, dann noch einmal eine Stunde. Aber das ist bloß sehr Geschmack. Wow, nu kijk mal. Nu hast du hier 4 Stunden gebackt. Nu wollen wir das einrollen en zo'n blakke Papier ganz einrollen. Dann noch eine Stunde. Bij kan zijn, die knacks, die vangen een beetje uit te kijken. Dat meint er zijn mes goed. En dat schpajk, dat hier is, zij zijn dat zo fijn. Zo reich, ik geloof dat wordt bloos zeer goed dan. Nu hebben we nog eenmaal smaak eingerold. Nu gaan we nog eenmaal 1 Stunde bakken. En dan je hebt ons tijd om etschakken kerken en etschakken breien merken. Oké, dan is het nu tijd om etschakken breien merken. Hier hebben we gekerkte etschakken. En hier hebben we met seppeljuk, green onions, grobe peper, zout. En hier hebben we een beetje butter, vielleicht een halve theelepel of 1 theelepel. En hier hebben we ruis gebroden schpajk, bacon. Wow, dat doen we. En dan hebben we dit zeer fijn merken. Du krijgt de staat.
Und hier haben wir von gekochtes Schmonfett, Alfredo. Das schmeckt sehr schön. Nicht schmeckt schön selbst gemerkt, aber doch. Die wollen dann von der dit brocken. Ui, ja, ja. Und dann noch mit grober Peperwank. Klein bisschen Salz. Und dann noch ein bisschen von dieser grünen Zwiebeln, green onions. Ja. En nou worden we een beetje uitgereden en dan wordt geen viezen voor dat zit. Verder wordt van die Zeier schijn smaken, want het veelt en dan kliep het meer schmoonvaten maak. Ik heb euch erop aan. Vaat zelf al. Eenmaal de werk, dan gaan we ons dat jaren een beetje. Check mal dat. Woe, maar dat zit schijn. Nu werden we het flesje wat heel holen en dan werden we ook dat merken. Okay, da werden wir uns mal die Schieber uitmerken. Hier haben wir zwei Sorten Reben, ein mit Schpajk und ein ohne Schpajk. Und nu, das erste, was wir wollen tun, ist, wir wollen dort erstmal schmecken dort nach dem Schpajk. Noch kratzt es dort. Das war sehr fein Weg. Und dann, was wir wollen tun, ist, dann nehmen wir das wunderschöne Schockenbrie. Check them mal. Und dann, was wir da noch wollen, haben wir hier noch, wir haben nicht Brot, aber dann haben wir hier Quesadillas. Check them mal. Papa. Nu wollen wir Unkers eten. Wir wollen jetzt schmecken und dann sagen wir von da wieder. Ich wollte natürlich nicht nach einem Bett gewesen. Check mal. Du erst dort Reben mit Schpajk, fein Räusch, die Schockenbrie und dann die Quesadillas. Nu wollen wir eten. Na ja, dann, da wollen wir von dem das schöne Unkers proben. Dus ik zei, ik ben Gott dankbaar voor alles wat hij ons van der geschokken heeft. Dankbaar voor Jut. Dankbaar voor den schönen Schnee. Schniet noch sehr. Wir sollen von der noch 8 Zoll Schnee kriegen, das ist ein Don't. Wir nehmen das an und sind wir nur dort noch dankbar. En we gaan, nu gaan we dit maar schmaken. Wow! En we gaan, hier haben wir so eine wunderschöne Schockenbrie. Aber das Schöne sind diese Reben hier mit dem Schpajk daran gerollt. Ich glaube, ich sollte das Gebiss nehmen, dann würde ich dieses Stitt löten. Wow, was das aber so weg. Die würden nicht nur derben in Gebiss haben. Wow. Der scheine Quesadillas, check them mal. Oh. Und dann blieb jetzt die Zwiebeln hier. Ich guck, die haben abgepasst, weil ich das von der gemerkt habe. Und dieser Reben mit das Schpajk und alles. Das verfällt alles. Das ist so weg. Und die können auch in der Bad backen. Aber das bieten ab 4 oder irgendwas was in der Bad nehmen. 250 Grad von Stück Feuer 4 Stunden. Haben wir ein bisschen checken, mit besprayen, mit Butter oder mit Apfelsaft, Apfeljuice. Schmeckt bloß vertraglich sein. Dankeschön. Guckt die mir an der Rock. Und look me waiting.
Aber das erst schein, aber tippen die wieder ein Knappen werden geblieben. Der Kerl, die große Rüd, mir da. Mehr nützt nicht durch einer Kerl. Sehr fein. Dankeschön.